De vader die de kinderwagen duwt heeft ook een kont. Kijk ernaar! En bewonder de poging van de vrouw om lijntjes om haar ogen te schilderen met een hand die nog beeft van het... Van het gevecht. Het orgasme. Het orgasme dat het gevecht was. Het gevecht dat uitmondde in... En durf te zeggen, zonder met je ogen te knipperen, zonder te haperen, hallo. Hoe gaat het met je? Je ziet er goed uit. Durf mijn gevoelens te tonen. Ik ben niet zomaar een mens, of wel? Ik heb in ieder geval geen zandloper op mijn bureau staan. Al bungelt hij wel ergens achter mijn ribben. Maar wat gaat ons dat aan op dit moment? Ja, natuurlijk wel, maar daarom juist geen onderwerp van gesprek. Hebben we dat gesprek althans gehad? En gaat het over hoe tussen twee afgietsels... twee kinderen van reeds lang vervlogen mallen, nee dus... de gaatjes in elkaars kleren kunnen verkennen... zonder kans op gerechtelijke vervolging onder het onbegrepen motto... Hij heeft zijn vinger in mijn gaatje. Ja, zeg maar wat. Maar stel je voor, jij met je zusje achterin de destijds revolutionaire Peugeot. Zijn rug de gestroomlijnde tranenvloed die ze jou proberen af te leren als ze je melden. Even een boodschap. Een ontmoeting. Een door jullie gevangenschap als bevrijding ervaren gewip en daar zit je. Je hebt geen keus. Tussen het gesnotter en de verboden. En de opgeruimde bakkelieten knopjes van het vernuftige design. En je drukt de aansteker in en wacht. Woedend maar bevrijd. Jouw woede, jouw bevrijding. Op de klik van het knopje. Die jou moet bevrijden uit je woede. Hoe lang kan je een kind zijn? Een alibi. Een joker op hun geslachtelijke slagveld. En dan de klik van het knopje. En jij bent de wereld. De wereld is van jou. De Peugeot, jouw Peugeot. Helemaal alleen van jou. Van je eerste erectie. Ja, je weet niet wat het is, dus die is er niet. Hooguit, zoals er nu ook eenmaal jeuk bestaat of gras. En je drukt de aansteker op drie vingers, drie vingertopjes van je zusje. En eindelijk spreekt het vlees, het brult het uit, jij! Yeah! En zij schreeuwt hou op, en ze schreeuwt hou op. En je houdt op. Waarom zou je doorgaan? Waarom zou je doorgaan? En je merkt niet eens je natte broek op. En je moet haar troosten, haat troosten. En je troost haar alleen. Dat...